Dit is hem dan, de nieuwe ambulance van Kielstra Ambulancezorg. Commissaris van de Koning Arno Brok hier de ere om hem te ontblezen. Dank u wel en heel hartelijk bedankt voor uw komst. Ja, dit is hem. Eindelijk. Eindelijk ben we z'n vier. We hebben heel wat tiert het erin zitten. En nou eindelijk hebben we de presentatie van de nieuwe krachten. Hij is heel grut. Dat is grut voordeel voor u om in te werken. Daarnaast zit er een elektrische brancard in. Dus voor u qua tillen is dat een heel grut vooruitgang. Dat we net zo'n soort meer hoeten tillen. In de orde T6 VW, daar hier een heel soort materiaal dat hing los in de auto. Nou ja, met name bijvoorbeeld van band, die dat altijd wel indrukwekkend. Al die apparatuur wat hong, dat is nou al heel mooi voortwerken in kastjes. Wat wij er nou als nij in hebben, is dat het hele console, waarbij we oors altijd met de stoel naar voren moesten en we dus geen contact alles meer hier met de patiënt, hebben we nou oplost. En als de patiënt dus recht doorheen zit, waarbij we nog oren keren alles geen contact meer hier met de patiënt, omdat we naar voren moesten om dingen op te schreeuwen, kunnen we nou op dit stuit gewoon zitten blijven. Je kunt de computer naar je staan helpen en we kunnen gewoon typen blijven en ik nog praten blijven met de patiënt. Je kunt hem dus constant in de gaten horen. Alle ambulances worden vervangen. Een pittige investering voor Kielstra, want ze binnen net wist van als ze het vervieren in de toekomst ook houden. Dus vergunning we hebben nu mee opereren die eindigt in 2020, maar wij hebben heel bewust gekozen om wel te investeren, met name in mensen, maar ook in middelen zoals auto's en huisvesting, om juist op dat moment in klaar te wezen voor de nieuwe ordening van de ambulancezorg.